Weet je, dronken worden in het bijzijn van kinderen is geen feest. Kinderen hoeven hun ouders niet dronken te zien. Ze moeten zien dat ze aanwezig, alert en een goed voorbeeld thuis geven. Wanneer een kind zijn of haar vader of moeder ziet drinken tot het punt dat ze de controle verliezen, leren ze geen vreugde, maar verwarring en normaliseren ze een gedrag dat geen deel zou moeten uitmaken van hun jeugd. Kinderen observeren en kopiëren deze gebaren, houdingen en beslissingen in stilte. Als ze opgroeien met alcohol als onderdeel van elk bijeenkomst, zullen ze begrijpen dat dit de manier is om met emoties, problemen en feestjes om te gaan. Wat vandaag onschuldig lijkt, wordt morgen een gewoonte. Een ouder die dronken wordt in het bijzijn van zijn of haar kinderen, verliest gezag. Ze kunnen niet corrigeren wat ze zelf doen. Kinderen hebben standvastige figuren nodig, geen volwassenen die voor hun ogen veranderen. Ze hebben behoefte aan veiligheid, niet aan onzekerheid. Ze hebben emotionele stabiliteit nodig, geen situaties die hen ongemakkelijk en bang maken. Overmatig drinken in het bijzijn van kinderen overschrijdt grenzen. Er worden woorden gezegd die men nuchter niet zou zeggen. Er worden beslissingen genomen waar men later spijt van zal hebben en er worden herinneringen gecreëerd die kinderen nooit zullen vergeten. Zelfs als ze niet kunnen praten, voelen ze het. Vieren gaat niet over ongecontroleerd drinken. Vieren gaat over samen zijn, delen, lachen en de familiesfeer koesteren. Kinderen herinneren zich hoe ze zich voelden, niet hoeveel flessen er op tafel stonden. Thuis is de eerste school. Ouders leren door daden, niet door woorden. En een kind leert meer van voorbeeld dan van welke waarschuwing dan ook. Waar bewustzijn is, is respect. En waar respect is ware liefde. Gewoon Pinsi.